toch enorm wat hier lijkt? Ja, maar als het aan wieken wat verder is, is er 100 keer. Dat is alles weer voort. Ja, neem het al je verkocht. Ja, dit maar daar in containers, dat maar in containers. Dat maar daar in containers, dat al je kleren. Die containers ben ik moet laden. Die testeert van onderdelen. Maar dit is al je verkocht. Dus, en dit is van die jongen van mij voor het bangen rijden. Oh ja. Dus al je onderdelen. Dat kan ik wel zien, dat zit bij een auto op, daar gaat hij mij rijden. Hij had zelf ook dier? Nee, ik ga nog wel stakkertjes staan, maar ik doe er weinig mee. Dus, Je hebt zelf raced? ja, ik mocht er graag doen, maar op een gegeven moment, mijn vierde volle ronde nu. En ik ben graag even zien bij de baan, een biertje erbij, wat laatje, wat kletsen. Daar deed ik dan maar om. Ik ga vroeger eerst ook een neerveertje weer 15 had ik bij de gras zo in Steenenburg om er neer. Hij kan hier zitten, maar dat wie me niks. Die mannen zijn dit moet er gebeuren, dat maakt voor mij net uit. Dus, Nee, je bent wel vrij buiten. nou, dat zou wel, ja. Dus, Maar en hoe kom je dan bij die sloop te lonen? dat weet ik niet. Ik ga eerst niet wat in dat hier zitten. Ik ging een vrachtwagen, mijn kraantje erop, ik had wat dat hier erop. En toen kwam dat export er wat in en toen deed ik in export met motoren en toen ben ik later in de sloperij, want had ik de trein gekocht en nou ja, toen had ik de ruimte. Dus ja, inderdaad zie ik vroeger al. Elke in de trein vroeger al, had ik wennen, daar ben ik geboren. Dus daar is alles wat begonnen. Wat is het mooi, jongen. Ja, het kan wat rommelen, het kan wat leien, het kan niks steken en weet ik het man. Maar hoe shot je daar eruit? Ik weet goed wat ik morgen doe. Nee, echt niet. En de praktiseren kijk ik niet door. Nee, echt niet. En ik stap in de auto en ik rijd voort en ik rijd links en ik denk, ja, wie kan hier rekken ook, dan kom ik ook. En dat is ook waar ik Delry. Dat kan me niet uitskillen. Dus ik heb nog een jongen werken, hier de meerdere werk. Maar op heden had ik niet een jongen werken. En nou ja, bij meer een maand gewoon. En nou ja, wie sla je om? Ik had wat auto's op. Dan zit ik met die corona-spul wat dit en dat avanceert daar net zo bot. En klanten kan je net komen. Met mij net naar Nederland daar vanwege. Nou ja, dat gevallen. Had het al je weer of net weer, dat weet ik niet. Ja, maar ik ga mijn insectje door zomaar. Ja? Ja. Je bent net van de corona? Nee, helemaal net. Nee. Ja, mij maar een feestje. Hey. Ja, muziek. Ja, ik, Ja. Ja, Dus, daar zitten we wel te wassen. ja, ik ga een feestje, live muziek en dit en dat, wat zangers en dit en dat. Ja. En wat springen op de tafels en wat doen ze, ja. Ja, je bent wel echt een feestganger? Ja, ik ben graag een feestje. Ja. Ik ga het redden en het is dan sla ik net een weekend toe, ik net een feestje aan. Nee. Ja, dan zit ik gewoon op de tafel te doen. Ja. Ja, ik kan me niet uitskillen. En ik kan me niet uitskillen wat een over me denkt. Echt niet. Mijn oudste zoon die had ik een sloperij. Mijn tweede zoon die is ICT'er. En dan had ik nog 12 famkes. Die is kapper en die wordt in de stadsoever verkeerd. Dus, ja. Dus toch iemand die besmet is met het virus van de sloop? Ik wel, ja, en mijn zoon, ja, maar hij had ik doel om dit uit te nemen. Dus, ik ben wat ouder, dus ja, hij had een pakket zijn hij kan ik het van die nemen. En dan had ik wel zeggen, ja wel, maar ach ja, ik ben maar lekker. Ik denk, nou, ik ben mooi krijgen aan de ene kant. Dus, en dat giet had dan is zijn trein, dus dan mag ik vrij mee opkomen. Ja, wat ben je wel zo vier dat jullie het werk kennen en wonen? Ah, wat is kennen wel. Dat is makkelijk staat, je kan wel ophouden en je verkeer bij de rommel, het leidt nog wat harder en wat brakken, wat auto's. Nou, en ik had een stukje groen had ik nog. Dan je dat voordoen, dan als je net rijden kan, dan doe je een handeltje onderwijs, wie je spreken. En je zag. Dus nee, dat zou wel kennen, maar je moet het bollen. En je voordoen een beetje kwijt.